Het is vreed, 11 april, de dag dat. Er in Nederland meer bewakers als gevangenen binnen. De politie op de A-zone een motorrieder pakt had met 203 kilometer in het uren. En we in Bient Joert praten over de orenkant van het succes van Sportclub Cambuur. Goeien en welkom bij Bient. Tak een week, dan is de grote finale van de onderneming van 2014. En de winnaar van verliezen hier, dat wie de Friese onderneming Steensma. En wat is nou de tip van de directeur Rimmet de Jong voor de finalisten van nou? Als je op het moment dat je denkt dat je er bent, dan gaat het verkeerd. Dus, dan kan je beter ophouden. Ja, wij zeggen ook, wij zijn er nog lang niet. Wij moeten nog heel veel verbeteren. Maar dat is juist de mentaliteit waarmee je ook verder komt, volgens mij. Het Griekse eiland Samos houdt bottelijen van verwilderde hoenen en katten. Een oplossing daarvoor is sterilisatie en castratie van de beestjes. Ook Frieske beestendokters werken daar onmooi, zoals Ingrid Lewin en Dini Doedel. De oude weekend hadden vrouwen in een operatiekamer staan op Samos. Elke dag werden er 10 katten en hoenen bij haar gebracht. Ik ben hier nog nooit op het strand geweest. Ik heb nog geen tempel gezien, hoewel ik dat prachtig zou vinden. Maar ja, als ik moet kiezen tussen een tempel bezoeken of hier weer zoveel dieren helpen, dan kies ik er toch voor om zoveel dieren te helpen. Het is voor mij heel lastig uit te lezen wat ik nou zo leuk om beesten vind. Ja, ze zijn gewoon heel lief en ze hebben al hun eigen karakter. En kinderen soms heel eigenwijs wezen. Ja, ik kan me eigenlijk niet voorstellen dat mensen een beetje net leuk vinden. Eén, 2, 3, 4. We binnen weer 4 kittens behoed voor het leven op stritten. Wij binnen hier 16 dagen lang om mij te helpen met een sterilisatieactie. De katten worden vangen en worden steriliseerd en castreerd. Soms vangen we ze zelf in de jongtijden en soms worden ze hier gebracht. En daarmee willen we voorkomen dat er nog volle meer katten bij komen. En dat ze gewoon een gezonder leven hebben en meer rust hebben. En voorkomen dat ze overlast veroorzaken, waardoor ze wat ondienen worden. Hallo, hallo. Ik kom even naar jou kijken. Ja? Lekker in de rotzooi gezeten, hè? Het ziet er niet uit, maar je wondje ziet er goed uit. Ja? Er zijn een paar dierenartsen hier op het eiland, maar die worden heel slecht bezocht door de mensen. En ze laten liever de dieren doodgaan als dat ze dus zelf zo'n zwerfdier oppakken en ermee naar een dierenarts gaan. Dus vandaar dat het toch allemaal op het asiel neerkomt. De honden die hier op het asiel zitten, die worden gecastreerd en steriliseerd. Zodat ze een betere kans hebben op adoptie. En de honden die hier gebracht worden terug mensen, die steriliseren we om te voorkomen dat wij 2 keer per jaar hier al die pups krijgen. Ik hoop voor deze pups dat deze naar Friesland kunnen komen, zodat we er weer een nieuw plakje voor kunnen vinden. Want hier hebben ze totaal geen kans op herplaatsing. Want de meesten, die nemen, als ze een pup nemen, dan dumpen ze een hier meestal weer. Dus ja, voor zulke hondjes, heel soms kiezen ze naar Friesland en dan hebben ze kans op een mooie toekomst. Als ze net die kant op kunnen, dan moeten ze helaas euthaniseerd worden. Deze katertjes hebben geluk. Ze zijn ook heel erg lief. Ze zijn door een van de vrijwilligers die voor mij hier was van de dood gered. Met heel veel moeite opgeknapt. Nou maken ze het prima.
En er zijn mensen in Nederland die ze willen hebben. En dan horen wij ze, dat is wettelijk verplicht hier, gecastreerd af te leveren. Dus ze worden eerst gecastreerd en dan mogen ze over een paar dagen naar Nederland. Als we hier binnen voor een sterilisatieactie, dan helpen we altijd mooi om de katten te vangen. We gaan een paar keer in de week naar verschillende plekken om te voeren. En als er dan wat rint zonder geknipte eer, dan proberen we die niet in te vangen. Het is heel erg nodig om dit te doen. En ja, soms lijkt het wel heel zielig en het is soms ook wel heel spannend. Of een kat wel of net in het bakje terug te komt. Maar het is gewoon ja, heel mooi om een kat te vangen, zelf schoon te hebben dat hij steriliseerd wordt en dat ze hem dan ook weer vrijjes laten. En dit is de poes die steriliseerd is, dus die mag nou weer los. En daar is ze vast wel blij mee. Die moet nog alles sieperen. En die ook. Hoor, dat is lekker knorrig. Nou, dit hoentje wat we kregen toevallig zien kwamen, we een tijdje geleden voor pensioenhond ben. En toen de eigenaar verteld werd dat hij zeg maar de helft van de prijs eerst moest betalen, toen is hij nooit weer komen. En nu zeggen we hem hier. Helemaal bang en waarschijnlijk oer of het skopt. Dus het is ja, super dat we hem nou hebben. Wat goed gedaan! En de meeste van de puppies die je niet krijgt zeggen, die binnen Friesland te hellen en gewoon die ziet je nog een baasje. Waar wordt de Frieske onderneming van 2014? Dat komt hier, dan is de grote finale in Haas. Vliegen hier voor het bedrijf Steensma dat bakkerijproducten maakt. Steensma had vestigings in Ljouwert en ook in Frensje. We zochten directeur Rimmert de Jong op om te zien wat de titel hem bracht had en of hij nog tips had voor de nomineerden van dit jaar. De trotse winnaar van Vliene Ier, Rimmert de Jong, directeur bij Steensma. Ja. Met dank aan ons hele team. Ja. Het haardkantoor van Steensma zit in Ljouwert. Ze leveren ingrediënten voor de bakkerijsector. Wat heeft het winnen van de prijs het bedrijf aangebracht? Nou, het is voor ons met name toch wel dat we wel eens wat een onbekender bedrijf waren. En ja, dat men nu veel meer weet wat er allemaal achter de naam Steensma zit. En achter die gevels, want die kennen ze vaak wel. Maar en, nou ja, daar hebben we heel veel positief commentaar op gekregen. En onze medewerkers natuurlijk ook. Hokker ontwikkeling het Steensma het oude Ier maken. Door het succes van de cupcake en het thuisbakken, hier bedrijf al een grote groeisprong maken. Er is nou wat nijs betocht, zodat ik de bakker van deze trend profiteren kan. Ook de ambachtelijke bakker die zou moeten profiteren van het thuisbakken. Dus laten we zorgen dat we ook een assortiment samenstellen wat we keurig op één tray kunnen, of op één display kunnen plaatsen, om dat ook bij de bakker in de winkel te zetten, zodat hij daarvan mee kan profiteren. Want dan kan hij ook bijvoorbeeld organiseren dat hij 's middags, als de bakkerij toch leeg staat, dat er dan clinics georganiseerd worden. En dat er dan met die producten gebakken wordt. Er binnen maar een paar bedrijven in Friesland, maar de titel Frieske onderneming van het Ier. Een prestigieuze competitie dus. Wat is nou de gouden tip van de winnaar van Vliene Ier? Nou, de gouden tip die heb ik niet direct. Kijk, wat je doet is, je bent altijd gewoon heel erg hard met je bedrijf bezig. En ik denk, zolang je maar het gevoel hebt dat je er nog lang niet bent, met andere woorden dat je met heel veel dingen bezig bent om het bedrijf continu maar te verbeteren,
dan ben je volgens mij de hele tijd op de juiste weg bezig. Als je op het moment dat je denkt dat je er bent, dan gaat het verkeerd. Dus, Dan kan je beter ophouden. Ja, wij zeggen ook, wij zijn er nog lang niet. Wij moeten nog heel veel verbeteren. Maar dat is juist de mentaliteit waarmee je ook verder komt, volgens mij. En de finale van de verkiezing van de onderneming van het jaar is Tiesje live te zien bij Omroep Friesland. En dat zit dan tussen de bedrijven Body Fit, Sipeda Verhuur en Sius. De voetbalcompetitie rint naar de eind. Nog 3 wedstrijden en dan zit het er alweer op. Cambuur heeft eigenlijk nog 1 oerwinning nodig om definitief veilig te wezen. Dat zou morgen dus al kunnen in de thuiswedstrijd tegen Vitesse. Cambuur besteedt het hier 50 jaar en is nevens gewonnen dwande met het beste seizoen in de historie. Ik praat erover verder met Gerard Bos, sportverslagjouwer bij het Fries Dagblad. Gerard, welkom. Ja, morgen dus Vitesse. Dan kiest het eigenlijk al definitief binnenslepen. Wat denk je? Hoe kost dat in? Nou ja, ik denk dat ze morgen misschien net winnen zullen. Vitesse is natuurlijk net een slechte ploeg. Maar, de noemen Fjouwer. Precies. En ze hebben ze missen wat mensen. Maar ik denk dat als ze een punt halen, dan kunnen ze er ook al wijzen dan op termijn. Dus ik denk dat een puntje zou misschien al mooi wijzen en dan afhankelijk van orenuitslagen. Ja, want het is natuurlijk wel een gehavend overtal eigenlijk. Hè? Ja. Met de trainer Henk de Jong mee te krijgen. Want Ritsmeijer is er net bij. Toch een beetje de revelatie van dit seizoen. Hetzelfde geldt van Leeuwin. Is er ook net bij. Blessure. Nee. Macrini is schorst. Bijker is schorst. Ja. Ja, precies. Nou ja, het mooie van als er wat verste mensen voetvallen, dan komen er rode jongens die te gretig binnen. Die zich graag snel laten willen. En ik denk zeker in de thuiswedstrijd is het wel, dan wil je toch wel meenemen door de sfeer. Hè. Dan wil je toch wel opslokt, dan ga je er wel in mee. Dus het is ook net dat er nou ineens een ploeg staat die de helft zo slecht is of zo. Dat net. Maar nou ja, het zijn natuurlijk wel bepalende spelers. Ja, dus. en mocht het nou net slagje, en dan moet je die weekend daarna moet je uit naar Feyenoord. Ja. De nummer 2. Maak je. Een makje. Ja, goed, ze hebben u nog net woen. Nee, hè? precies. En dan komt er wel een heel soort druk te lezen op die laatste wedstrijd in ADO. Ja, Dat mag eigenlijk net. Nee, maar los van, je moet dat natuurlijk altijd naar jezelf gaan. Maar los van Cambuur zelf, ik bedoel, Jong met NAC, met zijn grens. Nou, het NAC die het onder Cambuur staat met 2 punten achterstand. Als die al verliezen, dan dat is al een voordeel. Want... Laten we de storm er even bij pakken. Ja. We pakken even de storm, jongens. Dit is de storm. Dit zien we ook dus dat Vitesse vierde plek zit. En dan Cambuur het rechte rietje. Cambuur zit dus 12e, maar de noemen Section en Sontje. Die spelen dan nog na-competitie. Op dit staat binnen het RKC en NEC. Ja. Maar NAC zit er echt heel... het gat is 4 punten. Ja. Maar die moeten dus nog zien grens. NAC maar nog zijn grens, dus dat die verliezen, dan is het al een voordeel. Maar wat veel belangrijker is, NAC en RKC die moeten in elkaar. Na je week. Dus dan kan ik al beslissend wijzen. Ik bedoel, had NAC bij wijze van spreken Jong verliest en van RKC verliest, dan moet NAC in de laatste wedstrijd PSV uit. Wij hadden al hoe Cambuur maar naar Feyenoord en ADO thuis laatste, nou. Maar ik bedoel, je zult maar NAC wijzen en van lijfs behoud vechten en dan uit naar PSV die het misschien nog mij doet om het tweede plak. Ik naar Brabantse derby. Ik bedoel, stel je voor Cambuur uit bij Heerenveen en dan winnen maar om zich te handhaven. Dus ik denk dat bij andere ploegen de paniek misschien wel volle groter is dan jij überhaupt hoeft te wijzen. Ja, laten we even de speelschema's er even bij pakken. Nog even wat Cambuur, het programma van Cambuur. Cambuur maakt nog thuis, dus morgen in Vitesse. En de laatste competitiedag, dat is dan thuis in Den Haag. En ze moeten nog uit naar Feyenoord. RKC Waalwijk, we pakken dus even de noemen Section en Sontje erbij. RKC speelt nog thuis in PEC Zwolle en Heerenveen. En wat nog uit naar NAC Breda. En dat is dus die wedstrijd niet correct door hier is. Ja. En dan NEC, thuis nog in FC Twente. En wat uit naar AZ en Ajax. Die wedstrijd trouwens van de Jong, NAC in Greens. Ja. Het is in Greens trouwens. Greens NAC. Daar is Van der Belt hinnen, toch? De technisch directeur van Cambuur. Nou, ik weet niet dat er een is, maar het houdt hem wel bezig. Want ik ging hem straks nog aan de lijn en toen weer dat het eerste werd erop begon. Van, het is belangrijk, Jong. Dus ik zei vanwege... En hij zei, ja, Greens NAC moet verliezen. Dus het leeft wel en ze rekken niet al. En ze weten al hier ontrekken. Ja, maar ze is altijd van net natuurlijk, maar ze rekken natuurlijk heus wel. Want zat wij die schema's hier, shot iedereen thuis ik wel in op teletext. Ja? In huizen van de Belt en de Jong en zo voort. Uiteraard, want ja, het is net alleen, je zorgt net alleen naar het gat. Nee. Want het gat is 6 punten. Maar ja, de concurrentie was niet correct excited. Dus die speelt echt nog zien elkaar. Ja. Dus er zijn altijd ploegen die dan punten lezen litten. Ja, maar zo, ik bedoel, dat ze krijg al van, er is wel wat paniek bij deze en gene van, oh, straks willen we nog 16e. Nou, ik bedoel, als Soes 16e worden, dan heeft ze nog een kans. En dan is het nog een competitie. Ja, maar dat hoeft dus... Dat misschien wat je dat vervelende wil maar dat redden ze ik wel op. Maar daar gaat het net om, want het hoeft niet eens 4 te komen. Maar als ze 2 keer verliezen, dan
hoeft het nog net zo ver te komen, maar het RKC ik net een punt pakt. Hè? Ik bedoel, en Cambuur had nog een bonuspunt, zeg maar zeggen, want ze hebben een goed doelsaldo wat ze voorhelpen rest. Dus ik denk dat iedereen mooi lekker genieten maakt van een leuk wedstrijdje. En bij Weenst is het dus definitief veilig. Ja. En elke dien had het dus hoe dat goede spul eigenlijk van dit seizoen van de Ljouwerters. Hokkerspielers, heb jij nou het meest uitjoegen eigenlijk dit seizoen? Nou ja, je denkt dan al snel aan de bekende naam, zeg maar zeggen. Leeuwin, die het verrassend goed dien had. No? Ritsmaier, die toch als een vrij onbekende huurling van PSV op het laatste moment in augustus nog kwam. Maar ik bedoel, wat te denken van Nienhuis, no? Die keeper. En Van der Laan, ik bedoel, eigenlijk kan ze al wel opnemen, maar dat ben wel een PM's. Want Nienhuis, als Joost, hoe die staat te keeper, wat voor uitstraling die heeft. Als dat vergelijkt is met sommige orenkeepers in de Eredivisie. Nou, het heeft verrast, ja, eigenlijk, Nienhuis in de Eredivisie. Ja, maar als dan die ballenvangers van RKC of Roda, Joost, ja, ik bedoel, wat een gedoe. Die hel is dan uit Slowakije of Tsjechië, waar dan ik maar wij. En zijn jongen, dat is gewoon een nuchtere kerel, die past goed bij. Straalt ik wat uit, is nog maar 24 jaar. Elke keer als hem Joost, dan denk ik van... Die zijn hier is 31 of zo, weet je wel. Hij straalt wat uit, moet ik maar zeggen. En dat is met Martijn van der Laan, ik zo. Wil altijd zijn, ja, iets dik mandje, net goed genoeg, net sterk genoeg, net snel genoeg. Maar kan wel imponeren, zeker. Ja. Oor de kant van de medaille is vanzelfs wel dat nou een heel soort Cambuurspelers, die staan nou echt in de picture bij orenploegen. Ja. Laten we er even naar zien. Als je nog maar correct Cambuur supporter binnen, dan lijkt dit een heel normaal seizoen. Maar de supporter die al wat langer bij de blauw-giel nommerint, die weet dat het heel bijzonder is wat er dit seizoen al hier bad. Dit is het mooiste seizoen en het beste elftal wat we ooit hebben gehad. Cambuur is nog 1 oerwinning verwijderen van een definitief lange verblijf in de Eredivisie. En dat doen ze met attractief, onvallend voetbal. Uit het hele land krijgt Cambuur de credits. Elsenien is positief, het kind net op. Ja, maar wij hebben wel een idee over voetbal en hoe wij spelen willen. En dat is van achteruit. Hè? Of snel combinatiespel en dan de spitsen bereiken. Maar dat is voor het eerst hier in Ljouwert. Ja, maar ja, als ik zeg wat verveelt hij altijd leidt, dan kan je naar de voetbal. Maar de orenkant van de medaille is dat alles wat Cambuur is, interessant is voor orenploegen. Kwijt Lodewegers is al vod en de kans is grut dat hij Ramon Leeuwin meeneemt. En wat doet ook Betje? De Nigeriaanse onvaller zocht in Lodewegers een vertrouwenspersoon. Die hierlingen Ritsmaier, Lukoki en Manu verlitten Cambuur Savisa aan het eind van dit seizoen. En zo liep het hele overtal uit elkaar te val. Oh, wie zegt dat? Nou, jij gaat weg. Ja, maar... Jij gaat terug naar PSV, jij gaat weg. Ja, het ligt voor de hand. Maar ja, ik denk dat is natuurlijk wel lastig. Dus natuurlijk, het is wel goed dat we nu zo'n goed seizoen hebben gedraaid. Alleen ja, voor de club Cambuur is natuurlijk, wat is de vraag, wat gaat er volgend jaar gebeuren? En dat is denk ik wel belangrijker. Dus ja, maar ik denk dat er genoeg mensen zitten met kennis over het voetbal die het team wel weer een goed team op de rails krijgen. Nou weet je wat, ik vraag het jullie gewoon. Wie moet jou volgend jaar opvolgen? Zo, ja, dat is wel een goede vraag. Zeg het maar. Ja. Ik zou op dit moment niet meer weten. Ja, dan denk je er nog even over na. Ga ik eerst even naar Elvis. Elvis, die moet jou volgend jaar opvolgen bij Cambuur? Bob Schepers. René Eikelkamp besjot de training van de tribune. Eikelkamp is de zaakwaarnemer van onder oren Erik Bakker en Wout Drosten. Bakker zit nog altijd in de belangstelling van de FC Grains. En Drosten is een degelijke bek die bij elke club uit de subtop mooi kan. En dan is er nog Mohamed El Makrini. Voor hem is er zelfs interesse vanuit Italië. Er is wel wat gaande, maar... Genua, hè? Of Livorno? Ja, mooie clubs. Het ligt aan de kust, heb ik begrepen. Dus dat zou helemaal prachtig zijn. Serie A is een van de grootste competities in Europa. Dus ja, dat is denk ik echt een stapje omhoog. Wie staat er trouwens hoger? Livorno of Genua? Livorno die staat een beetje onderin en Genua netjes in de middenmoot. Dus, ja. Dus je moet naar Genua? Ja, geen idee. Serie B is niks, joh. Je moet naar de Serie A. Ja, absoluut. Je gaat natuurlijk voor het hoogste. Je bloot net een soort seizoen. Nou, dat weet ik nog wel eens net. Al die hierlingen, je Savisa voort, Manu, Lukoki, Ritsmaier. Ik ben net 24, dat ben ik voor jou, toch? Ja, maar toevallig wel 3 hele goeien. Ja, dat ben hele goeien, maar dan komen er weer oren. Makrini gaat naar Italië. Ja, Bakker gaat naar Grains. Ja, meer is nou. Maar ik als zit er hier een volsluin orenselectie. De echte Cambuur supporters shot de toekomst positief te meten. Wij hoeven hier niet de beste. Ik bedoel, wij maken hier de beste. En dat is vanzelfs ook een filosofie die er nou is in Ljouwert. Maar Gerrit, dit wie vanzelfs een reportage mooi een knipeeg. Maar ben je zelf ook een beetje benauwd voor een leger in? Nou ja, het zou mij net verbazen dat er een PM-meesting wil voortgaan. Zo die huurling die gaan natuurlijk sowieso waarom. Nou, bijvoorbeeld een Ramon Leeuwin?
Nou, die zal wel voortgaan, ja, dat denk ik. Maar ik weet wel dat Cambuur nog wel beziekje zal om hem toch nog langer vast te lezen. En dan zal iedereen zeggen, ja, dat had geen zin. En ze wonen toch, mij wil ik jongen vertrek, maar Van der Belt zei laatst in mij, nee, haast die jakens krijgen. Nou, en als ze een nieuwe hoofdsponsor, want die zie ik ook nog, als ze die vinden, komt er misschien wat meer budget. Maar hij kan wel naar Leeuwin dan, naar de hele Nederlandse subtop. Ja, zeker, ik troe me net verbaasd dat er voort gaat. Als ik daar nou mijn op inzetten moest, dan denk ik dat er wel verdwijnen zal. Maar kan hij naar Jereveen? Dat is in jou het net leuk vinden, maar zo hij mooi hier met Lodewegers? Nou ja, ik denk dat ze in Jereveen een goede verdediger broek kennen, want ik maak ik wat voort. En ik denk net dat Leeuwin minder is dan Kruiswijk, Koem, Zomer, Otikba enzovoort. Dus, maar hij ken ik wel naar Feyenoord, wij hem zo er net in kennen. Hij is net minder dan Steven de Vrij, Bugelieks. Nee. En orengeruchten? Is er meer geruchten jet? Nou ja, zo, ik denk dat hij als Lucas Bijker altijd interessant is voor clubs. Want linksbacks binnen al schaars. Hij is hartstikke jong. Dus ik zou me voorstellen kennen dat er eens een club is die het Bijker op tegen heeft. En dan FC Twente is wel eens neemt, hè, met Bijker. En dan misschien wel zo'n constructies wat ze met Diemers en Skepers ik wil gaan hebben Cambuur. Dan een Ierke nog verhuren. En zei iets. En nou ja, ik denk dat iemand als Michiel Hemmen, die zijn contract aan Iertroma, als ze die verlengen zoenen, dan bloedt het, denk ik. Maar stel je voor, hij wil net verlengen. En ik zou me voorstellen dat hij eens naar het Boeteland zou kennen. Nou, Al Macrini, die zal wel voortgaan, denk ik. En dan het gerucht eigenlijk, want Gerard van der Belt, de technisch directeur, ja, die zou in de belangstellingsteam van AZ. Nou, dit weekend nevens mij maakt Toon Gerbrands, de snitser, bekend dat hij naar PSV thuis zal als technisch directeur, als opvolger van Marcel Brands. Ja. En dan zou Gerard van der Belt de beëgen opvolger wezen van Gerbrands in Alkmaar. Is dat logisch? Nou ja, als ik AZ weer, dan vind ik dat best wel logisch. En ik denk dat Van der Belt wel opvalt bij deze en gene club, door wat er bij Cambuur ontdwan is. Alleen nog wat er bij Cambuur ontdwan is wel iets wat nog net klaar is. Ik vast zichzelf, vast zijn eigen gevoel. Want zo, als je naar AZ gaat, dan wil je daar dan directeur, dan heb je daar gewoon een baan, een functie. En wat Van der Belt bij Cambuur doet, en dan maak je Ipe Smit en Art de Graaf erbij nemen, zeg maar dat trio van leidinggevenden, van beleidsbepalers, die ben net toch bezig met een project. Weet je, Cambuur weer op een kaart. Een stadion? Ja, ze willen een nieuw stadion wil ze hebben. Van der Belt had al zijn van als dat er komt, dan zoek ik dat graag mij bouwen willen. Cambuur had nog nooit een nieuw stadion bouwt, dan wil je graag aan de basis staan. Maar wat Van der Belt, ik zei, Cambuur had nooit langer dan 2 jaar in de Eredivisie spelen. Dat is ik zoiets. Die man ben ik wel gretig. Nou, die heeft hun eigen ambities, maar ik sportief. Ja, bij AZ is het meer pas op het hoes en bij Cambuur kun je echt wat deel zetten. Ja, nog laatste vraag, Gerard? Yield speelt natuurlijk ook een rol. Hè. Als je 3 keer vol of 10 kennen bij AZ, ja, dan ga je er op zijn minst doen naar dingen. Even heel kwart. De uitslag van morgen in Vitesse? 2-2. Een puntje. We binden dus nog net. Tegen dank, Gerard. Krijgt de Zordewieken, Sjogwijk, je nog wel eventjes bij us Goudhoen in de Oude Veen. Want daar had het Frieske Geer een webcam in een oerlekastdeel zetten. Hoe zou deze week gaan? Maar het leefdeskoppel. Het vrouwtje docht even wat rekoefenings. Ze had ommers net ien. Net fjouwer. Maar zo'n aaierlijn oude wieken. Het mansje brengt heel tijd meer eten binnen. Zelfs deze rood gaat hielendal naar binnen. En na je tieten verzels lekker te gieren kroelen. Ja, en Gerard Bos zit er heel nog gebiologeerd naar de Sjen. De Oelen in de Oude Veen. Weer 24 uur thuis te volgen via de webcam op de site van het Frieske Geer. En de verwachting is trouwens dat er al een takkenweken uitkomen. Dus hopelijk na je weken wielen van hele lietse oeltjes. Ons Safir, manje, dan ben je weer. En dan en alvast een goed weekend. Dag.